Welkom bij onze Disney Trip Announcement 2025. Mocht je mij niet kennen, ik ben Linda en samen met Raymond, Noah en Kian staat er weer een waanzinnige Disney trip op de planning. En deze neem ik graag met jullie door. Maar voor we beginnen heb ik nog een belangrijke mededeling. Tijdens het filmen van deze video is het namelijk nog maar 100 dagen voor we eindelijk gaan vertrekken. En dat moet gevierd worden. Ja, nog 100 dagen te gaan. Dus dat betekent dat het echt in de buurt gaat komen. Zelf wachten we momenteel al meer dan 300 dagen. Dus die 100 die zijn zo voorbij. Dat betekent ook dat jullie niet al te lang hoeven te gaan wachten voordat onze vlogserie eindelijk van start kan gaan. Wanneer begin je nou met het plannen van zo'n Disney trip? Nou, gewoon met een drankje in de hand als je nog op je vorige vakantie bent. Dan beginnen onze eerste ideeën altijd te komen. En vanuit daar, op het moment dat we weer thuiskomen, beginnen we met uitwerken. Dus het uitzoeken, wat is een gunstige periode, wat willen we precies doen? En wat willen we precies doen? Dat kan met mij nogal moeilijk zijn. Ik heb namelijk de droom om in alle Disney resorts een keer te verblijven. Nou, en voor Disney World alleen, want ja, we gaan ook naar Disney World, zijn het er al 21. Dus ja, waar begin je met kiezen? Maar daar later meer over. De vakantie kunnen we opsplitsen in 5 onderdelen. Dus laten we snel starten met Pre-Travel Day. Wij wonen niet om de hoek van Schiphol, dus boeken wij altijd graag een hotelletje in de buurt, omdat ik gewoon niet te laat wil komen op Schiphol en het is gewoon relaxed om aan je vakantie te beginnen. Dus daarom hebben wij wederom gekozen voor Van der Valk Schiphol. Dit hotel ligt ongeveer 10 minuutjes rijden van Schiphol vandaan, dus je kan er 's ochtends gewoon lekker rustig opstarten met een fantastisch ontbijt, zo ontzettend uitgebreid. Wat natuurlijk ook erg belangrijk is voor Noah en Kian. Nou, de bedden slapen heerlijk daar. Gezellige barretjes, leuke restaurants. Wat wil je nog meer? Afgelopen jaren hebben we daar steeds een familiekamer gehad. Maar omdat Noah en Kian nu ouder zijn dan 12, kunnen we hier helaas niet meer in terecht. Daarom hebben we dit keer gekozen voor de 4-persoonskamer. Deze bevinden zich in de toren van het hotel, wat een vrij nieuw gedeelte is. En de bedden schijnen in aparte kamers te staan. Hoe deze er precies uitkomen te zien, ik heb geen idee. Want echt goede foto's of video's, die kan ik je niet van vinden. Maar daar ga ik natuurlijk wat aan doen. Dus ook van der Valk ga je een aparte vlog krijgen buiten om Pre-Travel Day. Maar wanneer deze uit gaat komen, ik heb nog geen idee. Het kan voor de vakantievlog zijn, het kan tijdens de serie van de vakantievlog zijn of het kan erna zijn. Maar hoe dan ook, hij gaat er komen. Er moet ook geparkeerd gaan worden, want wij gaan met de auto naar Van der Valk Schiphol. En daarna rijden we met de auto dus ook weer naar Schiphol zelf. Dit jaar hebben we wederom gekozen om te parkeren op P6 Valley Parking. Nou, deze parkeerplaats die rij je in. Je auto wordt dan rondom gescand op eventuele schades of wat dan ook. Je parkeert je auto, je loopt naar de balie, je geeft je sleutels af. Wat ideaal is, zodat je ze ook niet kwijt kan raken op vakantie. En vanaf de balie kun je binnen doorsteken, waardoor je binnen 2 minuten in de terminal staat. Ideaal! En dan staan we in de terminal en dan zullen we daadwerkelijk moeten gaan inchecken. Maar waar precies? Nou, dit proces begint ongeveer een jaar voordien. Dan begin ik alle vluchten te monitoren, want die beginnen dan langzaam binnen te druppelen op alle boekingsites. Dan zoek ik alvast een beetje uit welke mijn voorkeur hebben qua vluchttijden, qua vliegmaatschappij. En dan gaan we monitoren op prijs. Ik had al snel een paar opties in gedachten. Want onze wens was eigenlijk om direct te vliegen. Afgelopen 2 jaar hebben we iedere keer vertraging gehad, waardoor we onze aansluitende vlucht misten. Dit wilde ik dit jaar eigenlijk voorkomen, want het brengt gewoon een hoop stress met zich mee. En stress op een vakantie met 2 kinderen? Ja, daar zit je echt niet op te wachten, kan ik je vertellen. Mijn voorkeurscombinatie was in ieder geval heen met een directe vlucht. Terug direct was wenselijk, maar lag eigenlijk nog net boven budget. Dus die hebben we gekozen om wel met een overstap te doen. De bedoeling was om heen te vliegen rechtstreeks met Delta en terug met Virgin Atlantic en dan in Manchester over te stappen op KLM. Dat was de bedoeling. Een paar weken geleden logde ik namelijk in om te checken of onze stoelen wel goed geboekt waren. En tot mijn verbazing was de vlucht van Virgin Atlantic naar later verplaatst. Dus ik de chat in met Virgin Atlantic, want daar moest wat aangepast gaan worden. En tot mijn grote verbazing hebben ze ons omgeboekt naar ook de directe vlucht terug. Waar ik ook echt ontzettend blij mee ben. Dus de situatie is nu zowel heen als terug direct met Delta. Kijk, dat betekent natuurlijk niet dat we geen vertraging meer kunnen hebben. Maar een aansluitende vlucht, die ga ik niet meer missen. Tja, en dan staan we op Orlando. Waar gaan we heen en hoe gaan we erheen? Toen wij in 2021 voor de allereerste keer naar Disney World gingen,
konden wij nog gebruik maken van de Magical Express. Dat is een gratis busdienst van MCO, dat is het vliegveld op Orlando, naar de Disney World Resort. Gelukkig heeft Mears Connect deze service overgenomen. Helaas is die wel betaald geworden, maar voor ons ideaal. Ik zit er namelijk niet op te wachten dat ik nog, zodra ik geland ben, een Uber moet regelen of een lift. Hoe duur gaat die zijn? Gaat alles wel passen? Want ja, we hebben toch 4 grote koffers bij, handbagage, rugzakken. Ik hou van eenvoud, ik wil het gewoon vooraf geregeld hebben. Dus Mears Connect. Deze busservice heb ik overigens nog niet geboekt, want ik wacht nog heel even op Black Friday in de hoop dat ze aanbiedingen hebben. Maar ook in dit proces ga ik jullie meenemen. En dan het allerbelangrijkste onderdeel, het verblijf. Nou ja, verblijf. Het zijn verblijven in ons geval. Maar eerst even terugkomend op eerder. Ik heb namelijk de droom om in ieder Disney resort, in ieder geval van Disney World, te verblijven. En het zijn er nogal wat. 21 in totaal. Disney heeft ook haar resort in 4 verschillende categorieën ingedeeld. Dat zijn de Value, Moderate, Deluxe en DVC. En DVC staat dan weer voor Disney Vacation Club. Neem ik ze ook gelijk even met je door. Want dan kunnen we degene waar we al geslapen hebben, kunnen we gelijk even afstrepen. Zodat we kunnen zien wat er overblijft. In de Value valt All Star Sports, All Star Music, All Star Movies, Pop Century en Art of Animation. En Art of Animation, dat is het allereerste resort waar we ooit verbleven hebben op Disney Property. Dus die kan afgestreept worden. Moderate, nou dat zijn er 4. We hebben Caribbean Beach Resort, Port Orleans French Quarter, Port Orleans Riverside en Coronado Springs. Nou in 2022 hebben we geslapen in Caribbean Beach, dus ook daar kan een streepje doorheen. En vorig jaar in 2023, een nachtje voordat we op de cruise gingen, hebben we overnacht in Disney's Port Orleans French Quarter. Dus ook deze mag van het lijstje af, waardoor er hier nog 2 overblijven. De categorie Deluxe is wat groter. Hierin zijn te vinden Animal Kingdom Lodge, Boardwalk, Beach Club, Yacht Club, Wilderness Lodge, Contemporary Resort, Polynesian Village Resort en Grand Floridian Resort. Vorig jaar hebben we 5 nachten overnacht in Animal Kingdom Lodge, wat echt zo ontzettend gaaf was. Ook hier kan helaas een streepje doorheen. Hier slapen we voorlopig niet meer. Blijft alleen DVC over. Hier vallen 4 resorts onder: Old Key West, Saratoga Springs, Riviera en de Cabins at Fort Wilderness. Deze categorie is nog helemaal open. En dan kan je verklappen, dan blijft die ook nog wel even. Tijdens deze vakantie slapen we dus op meerdere plekken. En laten we beginnen met nummer 1. Mears Connect gaat ons brengen naar Pop Century Resort. Dit resort staat helemaal in het teken van de trends van de jaren 50 tot 90. Hier hebben we een preferred room geboekt. Wat betekent dat we dus dicht bij de lobby zitten. Nou, omdat we dus een preferred room geboekt hebben, zouden we uit moeten komen in de jaren 50, 60 of 70. Maar welke sectie het precies gaat worden? Ik heb geen idee. Dat is namelijk echt pas bekend op het moment dat we daar aankomen. Want ja, we blijven hier maar 1 nachtje. Ik heb geen zin om met mijn koffers helemaal naar achter te moeten lopen, om het de volgende ochtend weer helemaal mee terug te moeten slepen naar belservice. Want zij gaan ervoor zorgen dat onze bagage bij het volgende resort terecht gaat komen. Wat echt top is in dit hotel, is dat ze Skyliner access hebben. Nou, de Skyliner is een transportationmiddel, waar je dus naar andere resorts, maar ook naar Hollywood Studios en Epcot kan brengen. Nu hebben we deze dagen nog geen parkticket, maar ik weet zeker dat ik de eerste dag in die Skyliner zit, naar Caribbean Beach Resort, naar het Joffrey's koffiestandje voor die fantastische donuts. Want die zijn lekker. Oeh. En belservice gaat dus zorgen dat onze bagage naar resort nummer 2 gaat. En dit resort is Port Orleans Riverside. Hier verblijven we ook weer 1 nachtje. En nu hoor ik je denken: goh Len, is het nou niet makkelijker om gewoon in 1 hotel te blijven slapen? Ja, dat is het zeker. Vanaf 2025 krijg je op je aankomstdag, als je in een Disney resort slaapt, gratis toegang tot een van de Disney waterparken. Dus dat is Blizzard Beach of Typhoon Lagoon. Nu komen wij uit Europa en wij landen pas 's avonds. Want ja, veel eerder dat ga je niet voor elkaar krijgen. En heb je dus helemaal niets meer aan je toegang van het waterpark. Maar verhuis je dus naar een ander resort de volgende dag, heb je een nieuwe aankomst en dus wederom gratis toegang. We blijven Nederlanders, dus als we korting kunnen krijgen, doen we dat zeker. Mocht je dit trouwens doen, die wisseling tussen Disney resorts, dan wordt het een splitstay genoemd in Disney-termen. Port Orleans Riverside is gebaseerd op het leven langs de Mississippi en heeft ook invloeden van Princess and the Frog. Het resort is verdeeld in 2 verschillende secties: Magnolia Bend en de Alligator Bayou. Waarvan ik eigenlijk een kleine voorkeur heb voor Alligator Bayou, omdat ik het er net wat mooier uit vind zien. Maar ook dit weten we pas waar we terechtkomen zodra we er zijn. Hier hebben we een standard room geboekt, dus het kan zijn dat we hier wel ver van de lobby vandaan zitten.
Alleen is dat voor dit keer geen enkel probleem, want onze bagage wordt de volgende ochtend opgehaald. Misschien wel het allerleukste onderdeel van deze trip, onze Disney Cruise. En dit keer gaan we op het allernieuwste schip, de Disney Treasure. Ik kan echt niet wachten. Vorig jaar hebben we onze allereerste Disney Cruise gedaan en dit is zo ontzettend goed bevallen. Alleen vonden we het nogal kort, want we zaten 3 nachtjes op de Disney Wish. Dus dit keer hebben we gekozen voor de 7-nachtse cruise naar de Western Caribbean. Dat houdt in dat we dus naar Cozumel, Mexico gaan, Grand Cayman, Jamaica en natuurlijk kan Disney's privé-eiland Castaway Cay niet ontbreken in het mooie lijstje. Dit keer hebben we een hut met veranda geboekt op dek 8. 1 dek hoger dan vorige keer. En onze kamer zou in up-thema moeten zijn, maar het schip vaart nog niet. En ik heb dus nog niet daadwerkelijk gezien hoe die kamers eruit komen te zien. Maar ik denk dat dat niet lang meer gaat duren. Wat ik ondertussen wel gehoord heb van dit schitterende schip, is de nieuwe scheepshoorn. En aangezien het hele atrium in het thema van Aladdin is, blaast de hoorn nu ook A Whole New World. En het is echt fantastisch. Moet je luisteren. Zo gaaf en ik kan niet wachten. Er zijn allemaal nieuwe barretjes in thema. Dus van de Haunted Mansion, de Skipper Society, een nieuw Coco restaurant. Het Marvel restaurant heeft een nieuwe show met de Guardians of the Galaxy. Echt, ik kan zo nog wel heel even doorgaan. Na 7 nachten komt helaas het moment dat we weer van het schip af gaan moeten. Maar gelukkig hebben we nog een heel deel vakantie staan. Dus we gaan snel door naar het volgende onderdeel. Want we gaan namelijk 6 nachtjes naar Disney's Wilderness Lodge. Dus we kunnen er ook weer eentje van het deluxe lijstje afstrepen. Als je Wilderness Lodge inloopt, heb je het gevoel alsof je in een nationaal park van Amerika staat. En ook op de kamers wordt dit thema weer doorgezet. Met een paar Disney touches natuurlijk. Nou, het voordeel van in een deluxe resort zitten zijn ook de extended evening hours. Dit houdt in dat je bepaalde dagen in bepaalde parken extra lang in het park mag blijven als deluxe gast. Vorig jaar hadden we dit bijvoorbeeld in Epcot op de maandag. Epcot sluit om 9 uur. En dan zijn de extended evening hours van 9 tot 11 's avonds. En dit zijn echte momenten om lekker door te beuken op de attracties. En dat gaan we ook zeker doen. Deze week hebben we dus wel toegangstickets voor Disney World. Ik heb gewacht met boeken tot de Free Dining Deal actie weer beschikbaar was. En dat houdt in dat we het Disney Dining Plan er gratis bij krijgen. Met het Disney Dining Plan krijgen we per persoon 1 quick service maaltijd, 1 table service maaltijd en 1 snack credit per dag. En een resort refillable mug. Dat betekent dus ook dat ik ook nog heel wat reserveringen voor restaurants moet gaan maken. Maar helaas kan dat pas 60 dagen voordien. Dus nog heel even geduld. Maar het lijstje daarvoor, dat heb ik al een tijdje. Want ik weet precies waar ik wil eten. Maar ook dit verblijf houdt een keer op helaas. Tijd om naar huis te gaan? Dacht het niet. We gaan nog 1 nachtje naar Coronado Springs. En hiermee hebben we ook al onze moderate resorts afgevinkt. Woehoe! Het was eigenlijk wel de bedoeling dat we gelijk naar huis zouden gaan na Wilderness Lodge. Maar tijdens het boeken van de vliegtickets kwam ik erachter dat op zaterdag terugvliegen vele malen goedkoper was dan op de vrijdag zoals oorspronkelijk bedoeld. Ja, dan kun je 2 dingen doen. Je kan of gewoon wel de vrijdag naar huis gaan. Of je boekt nog een extra hotel, zodat je er nog 1 van je lijstje af kan vinken. En we gaan dus naar Coronado Springs. Het resort bestaat uit 2 verschillende onderdelen. Je hebt het village gedeelte, dat is de laagbouw, maximaal 3 hoog. Dat bestaat al een tijdje. Maar in 2019 is hier Grand Destino Tower opengegaan. En die hebben we geboekt. We hebben hier een waterview room. En dat houdt in als we hoog genoeg zitten, dat we wellicht happily ever after van onze hotelkamer, in de verte dan wel, kunnen zien. En dat gaan we zeker doen. Net als dat we de Sangria Flight gaan proberen. Nou ja, ik dan in ieder geval. Hè? Maar na ons nachtje in de Grand Destino Tower is het helaas wel tijd om terug naar huis te keren. Al hebben we dan een vakantie van bijna 2,5 weken op zitten. Maar zover zijn we nog niet. Eerst maar eens zorgen dat we daadwerkelijk daar gaan aankomen. En voordat we daar aan gaan komen, heb ik nog genoeg te doen. Er moeten namelijk nog wat onderdelen geboekt / geregeld gaan worden.
Ik moet er nog niet aan denken dat we bij het punt zijn aangekomen dat we weer daadwerkelijk daar weg gaan moeten. We moeten er momenteel nog heen. Dus laten we daar lekker op voorbereiden. En dat doe ik voornamelijk aan de hand van mijn Excel-bestand. Daarin heb ik namelijk een mooi overzichtje staan wat ik wanneer nog moet regelen. En momenteel zijn er nog een paar dingetjes. Onder andere het boeken van onze cruiseactiviteiten. Dat komt er binnenkort aan. Heb ik op de Wish helemaal niet gedaan. Dus ik ben heel benieuwd hoe dat proces precies gaat werken. Daar ga ik je in meenemen. Verder 60 dagen voordien mogen we onze dining boeken. Daar had ik al een mooi lijstje van, dus dat komt vast goed. We moeten dus Meers nog boeken, om te zorgen dat we van het vliegveld afkomen en ook naar het vliegveld uiteindelijk weer teruggaan. We moeten online inchecken voor onze cruise. We moeten ook nog inchecken bij een Disney resort. Voor mijn verjaardag heb ik echt een ontzettend leuk cadeautje gekregen. Dat moet ik ook nog regelen. Maar of ik me nou daadwerkelijk aan mijn cadeautje ga houden, dat weet ik nog niet. Want ik mocht het ook voor wat anders inzetten, dus ik heb nog heel even om erover na te denken. Ook gaan we in deze vakantie weer gebruik maken van Multipass, wat voorheen Genie Plus was. Dit kunnen we pas 7 dagen voordien boeken, dus dat is onze Embarkation Day. Dus dat doen we ook nog heel even voordat we op het schip gaan. Maar dat ga je in de vlogs wel zien. Nou, dat was onze trip announcement. Ik vond het in ieder geval erg leuk om onze plannen even met jullie te delen. Er komen dus nog genoeg vlogs aan voordat onze vakantievlogserie daadwerkelijk gaat beginnen. Die begint overigens in maart. Met het voorbereiden en inpakken. Want ik heb even tijd nodig om alle andere beelden te editen. Maar dat komt vast goed. Vond je dit nou een leuke video? Like hem eventjes. En subscribe je ook even op het kanaal als je toch bezig bent. Want dan blijf je op de hoogte van onze ontwikkelingen met de voorbereidingen van deze vakantie. En de vakantie zelf uiteraard. Ik hoop je snel weer te zien. Tot de volgende. Doei!